Bonjour, het is hartje winter. De moeilijkste tijd voor off-grid elektriciteit op zonne-energie. Je ziet het, de zon schijnt, maar niet heus. Dus ik denk het is wel leuk om eens te laten zien hoe off-grid elektriciteit op zonne-energie, ja, hoe dat gaat, hoe je daarmee leeft in de 4 seizoenen. En hoe dat eigenlijk toch een beetje je leven verandert. Het is niet meer van go, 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 go. Nee, het is van wat voor weer wordt het vandaag en wat kunnen we daarmee doen. En omdat we natuurlijk ook gewoon geld moeten verdienen en ook niet vast op kunnen staan als de zon opkomt in de winter, gebruiken we naast de zonne-energie ook een klein beetje diesel van. Dus we gaan de winter laten zien, dat doen we nu. Dan de lente, de zomer en dan de herfst. Goedemorgen, het is 7:30, we hebben net ontbeten. En het is nog hartstikke donker buiten, over een uurtje wordt het pas licht. En Sander is de dieselgenerator aan het aanzetten. Het is 9 uur licht vandaag, dus de zon schijnt, als er geen wolken zijn, 9 uur vandaag. Dat is alweer een kwartier langer dan de kortste dag, 21 december. Het is nu de 12e januari. Vergeleken met de zomer is dat 7 uur licht minder. Dus dat scheelt nogal wat als je elektriciteit opwekt op zonne-energie. Dus niet alleen met zonne-energie, ook met een beetje diesel. Oh, kijk, dat is de eerste halt. Sander heeft nu, schakelt even alles uit, zodat hij alles goed weer kan aanschakelen. Dat alles op de diesel draait in plaats van op de accu's. Het duurt altijd een minuutje en dan is het hier even donker. Ja, en daar is hij weer. Alle batterijen worden opgeladen. De batterij van de smartphone. De batterij, of de accu van de noodaccu eigenlijk. Van stel dat ons systeem het niet doet. Nou, Sander is lekker koffie aan het zetten op het koffiezetapparaat. Dat gebeurt ook op de dieselgenerator. Vooral omdat het een hoge aanloopstroom is. En ja, en warm water maken kost heel veel energie. Dus dan heb je gelijk je accu's weer leeggetrokken. En de koelkast staat aan. Ik weet niet of je hem hoort. Die gaat ook gelijk aan. Meestal op de vriezen. Oh, ik zal eens even vragen. Moet de koelkast niet op vriezen? Oh ja, die moet Ja? vriezen. Ja. Gaat altijd op vriezen, want de koelkast zelf is ja, koel genoeg. Het is koud buiten. Maar de vriezer, ja, die moet altijd wel even bijtrekken. Powerbank, is gereedschap. Nu niet, maar normaal gesproken staat het hier ook altijd op te laden als het nodig is. Batterij opladen voor de zaklantaarns. Voor de kerstverlichting die nou niet aanstaat. Heel veel batterij opladen. En we hebben onze infraroodverwarming aangezet. Kan ook alleen op de diesel. Kijk. De houtkachel duurt altijd eventjes voordat die opgewarmd is. En als het heel erg koud is, dan geven we de verwarming gewoon een boost met onze infraroodverwarming. Werkt perfect. We staan nu in het hok van de off-grid installatie. De batterijen worden opgeladen, of de accu's, die staan hier. Dat zijn loodaccu's, 10 loodaccu's van met samen 14 kilowatt. En daar kunnen we dan de helft van gebruiken, 7 kilowatt, want je kan de loodaccu's niet zo diep ontladen. Maar er zit een veiligheid op de omvormers. Dus die gaan schakelen vanzelf uit als de accu's te leeg worden. Tot nu toe hebben we nog nooit zwart licht gehad. Dat is dan de term die Sander gebruikt als oud-machinist. Ja, schepen zijn natuurlijk ook gewoon off-grid. En als er niet genoeg sap meer in je accu zit, dan, dan slaat de installatie gewoon af. Maar dat hebben we dus nog nooit meegemaakt. En ondertussen kunnen we ook de was doen. Dat doen we ook op de diesel in de winter. We doen alleen het spoelprogramma, dus er hoeft geen warm water gemaakt te worden. Dat kost zoveel stroom. We gebruiken gewoon een ton. Dan doen we de was in, laten we een dagje weken. En dan gaat hij in de wasmachine. Het is 20 minuten of zo. Dus dat is zo gepiept. Nou. Oh, ga je er nou voor zitten, Shakira? Nou, de infrarood hebben we uitgezet, de infraroodverwarming. En dan kunnen we warm water maken. Stekker erin, dat gebeurt hier. Dat is de plier. Het rode lampje dat je daar ziet. En dat doen we allemaal op 1 litertje diesel op een dag.
De dieselgenerator is af, is klaar. De batterijen, de accu's zijn opgeladen. En de koelkast is nou weer uit. Kijk. Het belangrijkste is dat we de vriezer onder 0 houden. En dat lukt. Even kijken aan de kant. De hamburgers zijn allemaal af. We houden hem koud met isolatie. Daar heb ik ook een apart filmpje over gemaakt. Pas was er een artikel op, ik geloof RTL, die zei: het voedingscentrum raadt aan om niet energie te besparen door je koelkast uit te zetten. Nou ja, als je je koelkast niet geïsoleerd hebt, is het denk ik inderdaad niet zo handig om te doen. Maar met goede isolatie kan je het redelijk kan je het goed op peil houden. Ook al heb je hem dan maar een uurtje gedraaid. Ja, wij zitten natuurlijk wel in een koude, in de winter in een koude voortent staat de koelkast. Dus dat helpt ook mee. En je moet er gewoon een beetje rekening mee houden. Dat je niet het vlees 3 maanden in de vriezer laat liggen. Maar toch wel een maand is goed te doen. Dat hebben wij uit onze ervaringen wel geleerd. Langer dan een maand, dan wordt het moeilijk. Dan gaan we nu even naar de zonnepanelen. We hebben 8 zonnepanelen van 70 volt. En dan in paar opgesteld. Dus dat is dan 140 volt. En je ziet bijvoorbeeld deze zonnepanelen staan met een grotere hoek dan deze. Die staan rechterop. En de reden is natuurlijk van de zon komt in het oosten op. En dan staat de zon nog laag. En zeker in de winter staat de zon sowieso laag. En als je maximaal zon wil opvangen, dan moeten je zonnepanelen rechterop staan. Normaal wordt altijd geloof ik gezegd van de ideale hoek voor zonnepanelen is 30 graden op het zuiden. Dan heb je de maximale opbrengst, maar dat is natuurlijk alleen als de zon op het zuiden boven in de hemel staat. En in de winter is dat niet het geval. En je wil gewoon het hele jaar door stroom hebben. En in de zomer is er voldoende, meer dan voldoende stroom dan de accu's kan opladen of dat je kan gebruiken. Dus je kan beter je zonnepanelen instellen op minder zon. Hiervoor staat er ook nog een, die staat ook rechtop. Dat is voor de zon die dan uit het westen komt. Die staat ook aardig recht overeind. Daar zo. En het voordeel van de winter is, want daar heb ik het nog niet over gehad, er zitten geen blaadjes aan de boom. Dus de zon staat laag, maar kan wel door de bomen op de zonnepanelen schijnen. Aan de ene kant is het moeilijk in de winter, omdat je 7 uur minder daglicht hebt, in vergelijking met hartje zomer. Maar aan de andere kant heb je dus, als de zon schijnt, wel meer stroom, omdat er geen blaadjes aan de bomen zitten. Dus op die manier word je toch weer een beetje geholpen. De zon is ongeveer 10 minuten geleden ondergegaan. Het is een beetje schemerig nog. Ja. Dan gaan we even kijken hoe het staat met de hamburgers. Sander is ondertussen aan het koken. Nou, nog steeds knetterhard. Dus, nou. Vanavond zit een filmpje kijken er niet in. Het zou wel kunnen, maar ja, dan moeten we morgen de diesel weer langer draaien. En daar hebben we ook geen zin in. De zon heeft echt geen moment geschenen vandaag. De hele dag donker. Kijk, de lantaarnpalen zijn al aan. En we gaan gewoon gezellig een beetje praten. Een beetje een glaasje wijn drinken. En dan morgen vroeg weer op. In de volgende aflevering van 4 seizoenen of Krit is het al lente. A plus!